Het is een grote bende in Den Haag, een dag na de rellen. De burgemeester van de stad is erg geschrokken en boos. Ik heb er maar één woord voor: afschuwelijk. Zo is deze bus helemaal uitgebrand en dit gebouw is flink beschadigd. Binnen was gisteravond een feest aan de gang. Daar kwam een groep mensen uit Eritrea op af die het feest wilden verstoren. Eritrea ligt in Afrika. Het is een van de minst vrije landen ter wereld. Er is maar één politieke partij en al 31 jaar is deze man president. Isaias Afewerki. Mensen die kritiek op hem hebben of op de partij worden zwaar gestraft en vaak zelfs gedood. Veel Eritreërs willen daarom weg uit het land en vluchten. Ook naar Nederland. Volgens deskundige Mirjam van Rijzen zijn zij het niet altijd met elkaar eens. Hier in Nederland hebben die Eritreese vluchtelingen ruzie met elkaar. Sommigen die steunen het land waar ze vandaan komen. En anderen die hebben dat land ontvlucht en die zijn bang voor voor de machthebbers in dat land. Volgens tegenstanders van de regering zou het feest in Den Haag georganiseerd zijn door de regering van Eritrea. Dat denken ze te zien aan de vlaggen en de teksten op de t-shirts. Maar of dat echt zo is, dat moet nog worden onderzocht. Ook is het nog onduidelijk wie de relschoppers waren.